Natuurlijk is er ook nog vooruitgang in de discussies over de RAFT en ook de onderhandelingen voor de terugbetaling van de coronaleningen. Ja, dat hebben we dus vandaag niet op de agenda gehad, omdat die besprekingen lopen nog. Een belangrijk onderwerp waarbij ik ook vorige week nog op Aruba was om dat te bespreken met de regering. Die onderhandelingen zijn nog niet afgerond en dat gaan we hopelijk in de komende tijd doen. Wat heel fijn en goed is dat we met elkaar in gesprek zijn. En dat gesprek is natuurlijk stevig, maar dat gaat ook goed. Het is natuurlijk van belang dat we inderdaad voor oktober de zaak afronden. Want dan lopen die leningen af. Dus dat is ook het moment waarop anders het land moet gaan terugbetalen. Nou, we hebben al eerder gezegd dat we een herfinanciering willen opzetten. Daar gelden voor wat betreft Nederland een aantal voorwaarden bij. Onder andere inderdaad het maken van een Rijkswet voor financieel toezicht. Omdat wij belangrijk vinden dat de financiën van het land steeds weer verbeteren. Dat de basis onder die financiën verbetert. We willen ook zorgen dat er door goed toezicht ook zekerstelling is dat middelen ook weer worden terugbetaald. Nou, die combinatie, daar hebben we nog gesprekken over de vorm daarvan en de inhoud. En die moeten in de komende weken afgerond zijn. Nou, natuurlijk is er nog een alternatief zonder misschien de RAFT. Nou, dat alternatief zien wij niet. En we hebben ook aangegeven, en dat heb ik natuurlijk ook gedeeld met de regering op Aruba, dat wanneer die RAFT er niet komt, dat die herfinanciering dan onder zeer veel minder gunstige voorwaarden kan plaatsvinden. Dat zou betekenen dat iedere Arubaan, iedere inwoner van het land veel meer moet gaan betalen voor het terugbetalen van de leningen. Dat zou ik heel onwenselijk vinden en ik vind het belangrijk dat er goed toezicht komt. Dat kennen we hier in Nederland natuurlijk ook. Niet alleen maar door onze eigen organen, zoals bijvoorbeeld de Algemene Rekenkamer, maar ook vanuit de Europese Unie. Dus het inrichten daarvan is iets wat van groot belang is. En ik hoop dan ook dat we daar uit kunnen komen en dat Aruba ook ervoor zal kiezen om die Rijkswet aan te nemen. Natuurlijk was ook sprake eind van juni in de Tweede Kamer over een strafrente. Nou, dat is in lijn met wat ik ook besproken heb met de regering van Aruba. Dus op het moment dat er geen Rijkswet komt, vinden wij dat het toezicht onvoldoende goed geregeld is. En dat betekent dat Aruba dan niet kan profiteren van de lage rentepercentages die wij als Nederland kennen. Wij zijn een land dat een zogenaamde AAA-rating heeft. Dus wij kunnen tegen zeer gunstige voorwaarden op de kapitaalmarkt geld lenen. Dat kan Aruba niet. Die heeft een veel minder mooie creditrating. En wat er dan zal gebeuren is dat die hogere rentepercentages dan zullen gaan gelden. Maar nogmaals, ik hoop vooral dat Aruba en de regering van Aruba en het parlement van Aruba ervoor zullen kiezen om onder dezelfde voorwaarden te gaan lenen als wij dat doen. Dat kan, ze kunnen daarop meeliften, maar dan wel in ruil voor een Rijkswet voor financieel toezicht. En een soort versoepeling van de rente is totaal van tafel. Nou, die is helemaal niet van tafel. Er is dus mogelijk voor Aruba om te lenen tegen dezelfde voorwaarden als die hier in Nederland gelden. Maar dan moet er wel een Rijkswet voor financieel toezicht komen. Die in lijn is met hetzelfde soort van toezicht wat we hier in Nederland ook kennen. En het geval van het kabinet, dat heeft helemaal geen invloed op deze discussie, hè? Nee, dat heeft geen invloed daarop, want we gaan pas in november naar de stembus toe. Tot die tijd zit de regering er sowieso. Daarna is er nog een kabinetsformatieperiode. Maar wij gaan gewoon door met deze bespreking en er verandert ook niet iets aan de voorwaarden. En